Ik zei net, hè, ik heb nog meer. Want jij zingt dit liedje, Liefde van je vrienden. En dan heb jij hele lieve mensen om je heen. En een aantal van die mensen willen ook wat tegen jou zeggen. Te beginnen met Chantal Jansen. Lieve Wil, ik wil je vanuit hier een hele, hele dikke kus geven. En iedereen weet en iedereen vindt dat jij de koningin van het levenslied bent. Ik ken daar, ik ben begonnen bij Willy en Willeke in de Willy en Willeke Show. Dat was in 1964. Je hebt het gemaakt als zangeres, je hebt het gemaakt als actrice. En je hebt het voor mij gemaakt als vriendin. Dus zij is nog ouder als ik. God, leef ze wel. Ja, natuurlijk, ik zit er even te praten. Je zat in de jury en je gaf mij zoveel punten dat ik wel moest winnen. Nog steeds bedankt, het was in 62. Ja, jij bent de moeder van ons allemaal. En niet alleen muzikaal, je bent ook gewoon een ontzettend lief en hartverwarmend mens. En ik ben heel gek op je, dat wist je al. Ik hoop dat we gewoon allemaal nog heel lang mogen genieten van jou. Prachtige stem. En je bent een super lief mens, ik vind het heel bijzonder. All the best. Samen zijn, nou, die samen lachen, samen leven door dicht bij elkaar te zijn. Samen zijn is sterker dan de sterkste storm, gekleurder dan het grauwe om ons heen. Ja, samen zijn, ja, samen zijn, dat wil. Nou, ongelooflijk. En je krijgt heel veel waardering, een koninklijke onderscheiding. Hier heb je een penning, de Frans Bannikok penning van de gemeente Amsterdam. Voor al je verdiensten voor de stad, tenminste 12 jaar lang, nou, okay, 60 jaar lang. Er ontbreekt nog één stem die je ook moet horen, vind ik. Ik kon hem niet eens aan, hij zegt het zelf. Lieve zus. Allereerst zijn wij apentrots op jou dat je meer dan 6 decennia in dit prachtige vak aan het werk bent. En dat is niet niks. Verder wil ik je bedanken voor de geweldige steun die ik heb gehad tijdens mijn ziekte en revalidatie. Maar je ziet, we gaan de goede kant op. Verder wil ik je nog zeggen dat er niemand is, maar dan ook echt niemand, met zo'n tekstbehandeling als jij. Daarom wens ik jou heel veel succes met je nieuwe DVD. Kusjes, Marla. Ik hou van je. Oh, ik is toch gelukt? Ja. Ja, het is, ik heb helemaal geen, ik heb helemaal geen zak. Ik hoef toch niet te zingen nu, hè? Oh, nee, nu meteen. Nee, dat gaat niet, hè, nu dat zingen natuurlijk. Dat gaat helemaal niet. Dat is het ergste wat er is. Ja. Dat gaat onmiddellijk naar je keel. Oh, Niels komt. Kijk hoe die lief Niels is. Is mijn kale broeder. Ja. Oké. Maar goed, wat ontzettend lief. Ja, maar weet je, Willeke, ik denk dan, het is misschien een cliché, maar het is echt zo. Niemand zegt iets onaardigs over jou. Er komen altijd een paar dingen terug als je de naam Willeke Alberti zegt. Super aardig. Super geïnteresseerd, oprecht, warm. En dat is ook zo. Dus dit is eigenlijk heel makkelijk wat wij kunnen doen. Omdat iedereen zegt, ja, natuurlijk doe ik dat.